Het is een hele bijzondere dag voor ons. Natuurlijk de eerste persconferentie al met het A-team die gaat starten. Maar met name dit is denk ik voor heel veel Arubaanse jongens een geweldige stimulans om te laten zien dat als je talent hebt en je hebt een droom en je hebt de juiste mensen die je kan helpen, dan zijn er mogelijkheden. En voor Ethan is vandaag een geweldige dag om te bevestigen dat hij naar Twente gaat. Nu is in deze situatie Ethan 16, is een prachtige leeftijd omdat hij nog groeiende is. En dus daar zal hij keihard aan moeten werken. Maar hij heeft een fantastische kans om zich te ontwikkelen. Ja, muito obrigado com a chance, com Twente buscar-me, com Martin também dá-me, AVB tudo ainda cuidar-me. Então eu tenho oportunidade bom, me vou para o Pileu, me espera me ir para o Pileu também. E também para mais Rubiano para ir para o também vai fogo. Muito obrigado sim. Minuto de saco, milo vai Twente, então eu nunca sei que eu vou passar só. Diz que da maneira vou mês, então seguir puxa duro, seguir puxa, então vou para um tempo vai fogo.